I love YouTube and I love me friends. En nu iemand die ik ben verloren. Die ik terug wil. Die weg is. Die ik niet kan zien. Die weg is. Verdwenen. Mijn hart kapot maakt. Van liefde. Ze was echt lief. Ze was de beste. Ze was echt slim. Ze liet me nooit in de steek. Ze was mijn liefde, forever. Ik had beloofd dat als zij doodging, dat ik doodging. Ja, bijna dood. Klinkt raar, maar is waar. Kijk, dit. Ik mis haar. Ze is mijn liefde, forever. Ik hou van haar, forever. Maar ze is nu weg. Dus wat kan ik nu doen? Ze is gestopt. Ze is dood. Ze is weg. Ze is mijn liefde. Maar ik kan niks doen zonder haar. Ik mis haar echt. Als jij haar kent, zeg eigenlijk. Zeg dat ik van haar juist ik ben Robin de Felicity Lover. En beroemd. Misschien ken je me niet. Misschien zit je niet op. Move the planet. Misschien niet. Misschien ben je een sukkel. Maar misschien ben je de beste. Het zou echt deugd doen als je me hielp. Me waardeerde. En nu gaan we een paar dansjes bekijken van mij. Whatever. Oké. Dit was in het vorige YouTube filmpje. Misschien kennen jullie het. Misschien ook niet. Oké. Dus 5, 6, 7, 8. Hebben jullie naar het vorige YouTube-filmpje gekeken? Dan kennen jullie het. Oké. Nou, we gaan er een nieuw deel aan toevoegen. Maar eerst zet ik wat muziek op. Hè? Ja. Misschien. YouTube. Iets leuks, hè? Nee, iets saais, hè? Tot iets saais kunnen we niet dansen. Goed, misschien zien jullie me niet van denk ik kwaad. Want in het volgende filmpje zien jullie me wel goed. Ik ga wat video's opzoeken. Weer de beste. Oké. Zo. Best. Ik ga nog iets leuks kijken, hè. Terwijl ik wat bezig ben. Goed. Ik zet mijn computer meer aan de kant. Pak iets waar ik het kan doen.
netjes. Nee, doe niet zo. Let op of ik het foutje, hè. Oké, eerst stukje. Dit is de Cubezone, mocht je het nog niet weten. Oh, stom ding. Oh. Ai. Dan doen we het nog met iets. Oké? In mijn volgende YouTube filmpje leren jullie de Cubezone. Doei, het internet werkt niet. Kijk maar. Dus het zal voor de volgende keer zijn, hè.